weer kijken naar deze nieuwe weekvlog. Het is dinsdag vandaag. En zoals je ziet ben ik me aan het klaarmaken voor school, stage. Of, nou ja, het is stage loop vandaag, maar ja, het is wel van school, zeg maar. Het is niet in de salon, maar het is in de spa. En ik ga jullie eventjes neerzetten. Het is eigenlijk natuurlijk deze week voorjaarsvakantie. Let trouwens niet op deze plukjes, maar goed. Het is natuurlijk eigenlijk voorjaarsvakantie. Alleen, wij lopen met z'n allen stage in de spa van school. En daar werken alleen maar leerlingen, zeg maar. Dus als alle leerlingen vrij zijn in de vakantie, dan kan de spa gewoon niet lopen. Dus wij moeten deze week lopen en heeft de ene groep vakantie. En volgende week hebben wij vakantie en dan moeten zij stage lopen. Dus ik heb volgende week pas vakantie, maar ik vind het op zich niet heel erg. Het is vandaag van 9:30 tot 18:00. En donderdag van 9:30 tot 18:00. En vrijdag van 9:00 tot 18:00 heb ik gewoon mijn eigen stage natuurlijk. In de stad bij de schoonheidssalon. Verbazingwekkend schijnt het zonnetje. Ik ben benieuwd hoe lang dat vol gaat houden. Mijn haar ziet er echt niet uit. Ik had dus mijn haar soort van geverfd met rood. Hoe kan mijn camera nu alweer leeg? En ik had hem opgeladen. Maar goed. Ik had mijn haar geverfd met rood. Maar die kleur is er dus een soort van in blijven hangen. Maar ik ga strakjes mijn stage bellen. Of ik morgen mijn haar mag laten verven daar. Dus ik hoop dat het mag. Want ik wil het echt extreem blond. Ik zal eventjes een plaatje in beeld zetten van wat ik wil. Maar ik wil het echt heel erg blond. Ik heb gisteren trouwens ook zelf mijn nagels gelakt. En eerst van die plakkertjes opgeplakt weer. Net zoals vorige keer. En dan gewoon gellakje eroverheen gedaan. Dus die zien er ook weer mooi uit. En ik heb net Milan naar het station gebracht. Want die moet vandaag naar school. En dat was echt al heel vroeg. We moesten echt al om 7:30 weg. Maar daardoor heb ik nu nog wel eventjes lekker rustig de tijd om mijn make-up te doen. Dus dat is wel heel erg chill. Ik ga eventjes mijn camera snel in de oplader leggen. Want ik wil zo meteen nog eventjes wat spulletjes aan je laten zien die ik besteld heb. Dus ik ga eventjes mijn make-up afmaken. Leg eventjes mijn camera in de oplader. En dan zal ik zo meteen nog eventjes laten zien wat ik besteld had en binnen heb gekregen. Oké, mijn camera is echt maar een heel klein beetje opgeladen. Ik ben klaar met mijn make-up te doen. Mijn haar ziet er echt niet uit. Ik irriteer me er dood aan. Maar hopelijk wordt er morgen wat aan gedaan. Ik had in de vorige week nog verteld volgens mij dat ik nieuwe schoenen had besteld. Want ik was met Milan naar Amsterdam. En ik wilde heel erg graag fans met zo'n platform, met zo'n plateau. Maar die hadden ze dus niet in de winkel. Dus ik heb ze toen besteld bij Otto. En ik had toevallig nog een kortingscode openstaan die ik dus nog kon gebruiken. Want daar krijg je met je verjaardag vaak zo'n kortingscode. Dus uiteindelijk kreeg ik ook nog eens 12,50 korting. En heb ik ze kunnen bestellen. Ik heb ze in een maatje 36. En dat zijn deze instappers met zo'n plateautje. En dan die ruitjes. Gewoon zwart met ja, een beetje crème vind ik het. Ik vind die rode en die blauwe ook heel erg gaaf. Maar ik dacht, ik ga gewoon voor de basic zwarte. En ik vind ze echt heel erg leuk voor de zomer straks. Met een shortje of een leuke mom jeans erboven. Ja, die vind ik heel erg leuk. En nu waren ze dus maar €65 volgens mij. Normaal zijn ze volgens mij €75. Maar ik heb er nu dus €65 voor betaald. En ik weet niet, ik had echt best wel lang een soort van afkeer tegen fans. Omdat iedereen heeft fans. En dan vind ik het gewoon niet meer leuk. Maar ik wil deze al zo lang en ik dacht, ja, weet je, boeien, ik ga ze gewoon kopen. Dus die. En dan had ik nog wat bij de H&M besteld, namelijk twee handdoeken. Want zoals je me vorige week ook al zien, ga ik bij mijn moeder een soort mini nagelstudio ding maken. En ik had er toen al een handdoek voor besteld. Oké, het is niet de beste kwaliteit, maar ik wilde het stukje eventjes affilmen. Want mijn camera viel uit, zoals je misschien wel kon zien, maar ik moet echt over 10 minuten naar school toe. Dus ik heb geen tijd meer om mijn camera verder op te laden. Maar ik heb twee handdoekjes besteld. Want ik had er eigenlijk maar eentje. Maar ik dacht, ja, weet je. Dan heb ik gewoon de tijd om te kunnen wassen en zo. En ze zijn echt een super schattige kleurtjes. Kijk. Hoe leuk. Dus die. En dit is een afmeting van 50×70. En deze waren €5. Dus die heb ik voor Lots of Love besteld. Over de verbouwing ga ik een aparte video maken. En ja, ik weet nog niet precies wanneer die online gaat komen. Maar ik hoop wel snel. Of ja, snel. Ik moet natuurlijk eerst heel die tafel met mijn vader gaan maken. Want we gaan samen zelf een tafel bouwen. Maar vanaf dan kunnen er ook weer nieuwe afspraken ingepland worden. Ik neem nu eventjes geen afspraken aan. Omdat ik gewoon eerst eventjes die verbouwing soort van af wil hebben. En dan vanaf daarna
kunnen er afspraken zo gemaakt worden. Dus ik ga me even verder klaarmaken voor school. Camera aan de oplader doen, want er komen vandaag weer nieuwe pakketjes binnen. Ook weer voor Lots of Love, maar ook een ringetje die ik heb besteld. Dus dan kan ik die vanavond aan jullie laten zien. Ik ga hem nu even klaarmaken. Briefje op de deur hangen dat de pakketjes bij oma bezorgd moeten worden. Want die wil ze aannemen, super lief. En dan ga ik naar school toe. Kijk nou, ik vind ze echt heel leuk. Ook gewoon onder zo'n zwarte pantalon of zo vind ik ze best wel leuk. I like it. En door de plateau lijk ik ook nog ietsjes langer in mijn leven met mijn 1,60. Echt, ja, heel leuk. Deze ga ik sowieso houden. Ik ben thuis van stage. Het is 6:15 ongeveer. En ik heb net stage gebeld. Zeg maar mijn stage op de vrijdag. En ik mag morgen mijn haar laten verven. Jennifer gaat het doen. Echt super chill. Dus morgen ben ik vrij van de spa, zeg maar. Dus ik heb om 9:00 de afspraak om mijn haar te laten verven. En dan daarna even kijken of ik nou nog met Rosa ga afspreken of niet. Maar er zijn 3 pakketjes binnengekomen. Dus die ga ik even aan jullie laten zien. Waar zal ik dat gaan doen? Hier zo is het een mooie plek. Oké, ik ga beginnen met het kleine pakketje. En ik weet niet of ik dat... Had ik dat gisteren verteld? Volgens mij niet. Ik heb gisteren namelijk een ring besteld van Mimoneda. Rosa heeft deze in het donkerblauw. En ik had hem toen al in het oranje gezien. En ik vond die super, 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 super leuk. En dat was €110 of zo. Maar ik was gisteren een beetje op website en zo aan het zoeken. En toen vond ik hem dus bij de webshop. Goodies Shop. En daar was hij in de sale. Voor €55 of €60 of zo. Dus ik heb hem gewoon met 50% korting kunnen kopen. Helaas hadden ze daar geen bedeltjes die ik leuk vond. Dus die heb ik wel op de Mimoneda site zelf besteld. En die komt volgende week of morgen of zo pas binnen. Dus ik heb nu alleen het ringetje. Wacht, er zit een factuur in. Ik moet even kijken hoeveel die kosten. Ik heb er uiteindelijk... Oh, ik heb er €55 voor betaald. En normaal was het dus 110. Dus 50% korting. Dit is het doosje. Oh. Ik dacht, deze zit hier al heel mooi. Oh, wat is die leuk. Ja, oh. Het is dus zo'n zegelring met goud. En dan in het midden is het oranje. Want ik vind oranje best wel een leuke kleur. Hier in het midden zie je zo'n soort puntje. En daar kan je dus verschillende bedeltjes in doen. Ik vind hem echt heel erg leuk. Ik hoop dat die bedeltjes ook snel binnenkomen. Of bedeltjes, ik heb er eentje besteld. Past die ook om deze vinger? Wel met moeite. Maar hij past wel. Oh my god. Ik vind dit heel leuk. Dus die heb ik besteld. Krijg ik hem nu ook nog wel af van deze. Oh, ik krijg het hier zo benauwd van als ik mijn ring niet afkrijg. Oké, ik doe hem dus niet om die vinger. Dan heb ik wat dingetjes besteld voor mijn nagelkamer. Dus die zal ik ook wel eventjes laten zien. Maar die zal ik ook wel in die aparte video binnenkort gaan laten zien. Ik heb allereerst zo'n handkussen besteld, zeg maar. Handkussen, hoe je het wil noemen. Maar dat is in ieder geval zo'n kussen waar een klant dan zo zijn hand leuk op kan neerleggen. Hij is wel een beetje klein. Maar ik ga er toch handdoekjes overheen leggen. Dus op zich zie je dat toch niet. Dus die heb ik besteld in het zwart. Even van die nieuwe polijstblokken of bufferblokken noem je dit. In het wit. Dan nog zo'n nageltool om onder je nagels schoon te maken. Dat is ook wel handig. Hoe krijg ik dit eruit? Niet oké. Kijk, dan kan je dus aan de... Kan je dus viesheid onder de nagels vandaan halen. Dat leek me wel handig om te hebben. Dus die heb ik eventjes besteld. En dan nog van die nagelpompjes. Zit in een heel gek zakje, maar oké. Gewoon van die simpele doorzichtige met zo'n zwarte top. Waar ik dan remover en alcohol en zo in kan doen. En daar heb ik er dus 3 van. En ik vond deze op zich wel mooi met dat zwarte stukje nog. Dus die heb ik bij nageldiscounter besteld. En dan heb ik nog op bol.com. Ja, op bol.com een lamp besteld. Voor neer te zetten, logisch. Die ga ik eventjes openmaken. Want ik had volgens mij een zwarte besteld. Alleen ik zie op de doos witte staan. En ik wil op zich wel gewoon een zwarte. Want ja, hij is zwart. Oh, hij zit helemaal ingepakt. Ik ga hem er nog niet uithalen. Want
Dat vind ik zonde, want ik ga hem pas eruit halen als ik hem bij mijn moeder neer ga zetten. Maar dat zullen jullie allemaal in die extra video zien. En morgen lekker mijn haar verven. Want het is dus door die verf met rood nog best wel een beetje oranje gebleven of zo. Wacht, ik zal het even laten zien. Maar het heeft echt dus nog een beetje een oranje gloed. Door die mousse. Dus morgen ga ik het lekker laten verven. Echt zoveel zin. En ook even laten knippen. Want ik heb natuurlijk vorige week op mijn verjaardag dan bij de kapper laten knippen. Alleen ze had het echt heel lelijk gedaan, vond ik. Dus vraag of Jennifer dat even kan fixen. Kan ze vast wel. Ik ga dit nu even opruimen. Deze zooi. En zo meteen lekker eten. Het is vandaag woensdag. En zoals jullie misschien wel kunnen zien. Of niet, maar ik denk het wel. Heb ik mijn haar geverfd. Ik ben vanmorgen ook een beetje overlicht. Ik ben vanmorgen naar stage gegaan en heb daar mijn haar laten verven. Ik ben er echt zo, zo blij mee. Jennifer heeft het gedaan. En ze kan het echt zo mooi. Echt vorig jaar of zo. Vorig jaar februari, stil scherp. Vorig jaar februari ongeveer volgens mij zoiets. Heeft ze toen ook geverfd. Alleen toen had ik een balayage en nu is ze gewoon heel veel folies gezet. En ze heeft het ook weer eventjes geknipt. Want ik had natuurlijk 2 of 3 weken geleden of zo, volgens mij 3 alweer, had ik het laten knippen. Alleen die vrouw had het echt helemaal scheef geknipt. Dus Jen heeft het nu weer eventjes recht geknipt en de onderkant weer mooi. Het is wel echt best wel kort, maar wel beter. Want nu is het weer gewoon eventjes heel en, of hoe noem je dat, niet meer zo dood. Ik zei gewoon tegen haar van ja, alles er maar af wat dood is. Dus dit is het geworden. Ik ben er echt zo blij mee. Ik ben nu weer thuis dus van de kapper en ik had net eventjes een broodje gehaald. Die heb ik opgegeten. En het is nu 2:55. Milan die ligt in zijn kamer een film te kijken. We gaan zo meteen naar mijn moeder toe, want daar gaan we gezellig avond eten. Joy komt ook, vriendje van Sam, dus dat is weer gezellig. Zie ik die ook nog eventjes. En oh my god jongens, ik heb echt de lekkerste koekjes ooit gevonden. Deze koekjes waren er toen al met kerst. En toen waren ze opeens weer uit de schap, omdat nieuw zei, het zijn kerstkoekjes. Maar ze hebben nu dus ook de paaseditie. Oh, deze koekjes zijn zo bizar lekker. Echt. Van de Albert Heijn. Ze heette paascreme melange. Er is een pakketje binnengekomen van de Monkey. Die ik eventjes aan jullie wil laten zien. Want ik kreeg een week of 2 weken geleden een mailtje. Of ik met hun wilde gaan samenwerken. En dan mocht ik een outfit uitkiezen. 1 onderstuk, 1 bovenstuk en 3 accessoires. Dus dat heb ik gedaan. En dat is vandaag binnengekomen. En ik ben echt super benieuwd naar alle items. Ik ga beginnen met dit spijkerjasje. Maar dan van panterprint. Ik zag die op de site en het is een oversized model. En ik dacht, dit is zo gaaf met een lekkere hoodie eronder. Ik heb hem in een XS uitgekozen. En ze hadden deze echt nog in veel meer kleuren. Wit, beige, zwart, blauw, roze. Echt heel veel kleuren. Maar ik vond deze met panterprint wel heel erg grappig. Deze, die ga ik zo meteen eventjes passen. Deze heb ik dus in een XS. En is normaal gesproken in de winkel 50 euro. Als ik linkjes ervan kan vinden, zal ik die ook wel eventjes in de beschrijving zetten. Dus dat spijkerjasje. Dan als accessoires heb ik een canvas tasje uitgekozen. En je hebt er echt super veel verschillende soorten ook weer. Maar ik heb voor deze gekozen. Ik vond het wel een mooie kleur. Een beetje groen met wit gestreept. Gewoon super handig. Canvas tasje. Ik gebruik zulke tasjes eigenlijk altijd voor school. Ik heb er nu eentje van Love Stories, maar die is toevallig helemaal vies. Want er was toen een sapje overheen gevallen. Dus die is nu een soort van oranje. Dus ik kon wel een nieuwe gebruiken. Dus deze. Dan heb ik een paar glittersokken uitgekozen. En ik zag dit en vond dit gewoon echt heel erg grappig. Het was een lichtblauwe kleur en ik hou echt van lichtblauw. Dus ik dacht, die kies ik ook uit. Ik heb ze in maat 36 tot 38. Ik dacht, dit is best wel grappig met een festival of zo. En dan Dr. Martens of All Stars of iets. Dus die. Dan heb ik echt een hele zieke broek. Dit is een mom jeans. En er zijn altijd van die plaatjes bij van andere mensen die hem aan hebben. En ik zag hem bij die chick en ik vond hem echt zo lijp. Dus ik heb hem ook gekozen. Ik hoop echt oprecht dat ik hem pas. Ik heb hem maat 26 gekozen. Want die stond gelijk aan de maat 36 van de broeken. En ik heb eigenlijk altijd 36. Dus ik hoop echt dat hij past. Maar ik vind het zo'n mooie kleur. Ook voor de zomer straks. Voor de lente. Echt heel nice. Ik hoop dat hij past. Het is de High Relax Monkey Organic Katoen. En dan als laatste heb ik een paar laarsjes. En ik zag deze op de site. En ik vond ze echt heel erg leuk. En er werd aangeraden om een maatje groter te bestellen. Dus ik heb nu een 37 besteld in plaats van een 36. En ik hoop echt dat ze passen.
En dat ze niet te groot zijn. Maar anders kan ik er altijd nog een zoltje in doen. Het zijn een beetje van deze cowboy-achtige laarsjes. Ik weet niet. Ik vond het wel echt heel erg leuk eruit zien. Ik ben heel erg benieuwd hoe dit mij staat. Ik dacht deze heel erg leuk is van de zomer met een spijkershortje. Of juist met zo'n mom jeans of zo nu. Ja, ik vond ze er echt heel erg leuk uitzien. Ik hoop ook dat die punt leuk staat. Want ik heb eigenlijk nog nooit laarsjes met zo'n punt gehad. Maar ik vond het steltje hiervan heel erg leuk. Ook met die stuts hier aan de zijkant. Dus die heb ik ook uitgekozen. En deze zijn in de winkel €50. Ik zal er eventjes een outfitje mee samenstellen. En die zal ik eventjes aantrekken. En gelijk kijken of ik alles pas en zo. Dus ja. Dit is het jasje. Ik vind hem echt super leuk zitten. Lekker oversized. En de maat is ook echt perfect goed. Ook met deze trui eronder vind ik hem echt heel erg leuk. De broek die past tot hier. Ik krijg hem niet dicht. Dus dat weet ik voor de volgende keer dat ik dan een maatje groter moet bestellen. Ik ga ze eventjes mailen of ik deze terug kan sturen of dat het niet kan. Ik weet niet precies hoe dat met de samenwerking van Monki gaat. Bij sommige bedrijven kan dat namelijk niet terugsturen. Dus ik ga het eventjes daarover mailen. Maar de broek past dus in ieder geval niet. Maar met het jasje ben ik wel echt heel erg blij. Ik ga eventjes mijn andere broek aantrekken. En dan eventjes die schoentjes passen. Oké, ik heb die laarsjes aan. En ik had op zich denk ik wel gewoon een maatje 36 kunnen bestellen. Want ze zijn wel een beetje groot. Maar ik kan er op zich wel een soltje in doen. Verder vind ik ze wel echt heel leuk. Alleen niet onder deze broek. Ik zou dit eerder met een jurkje dan of zo combineren. Of iets, maar niet met zo'n broek of zo. Nee, ik weet niet. Dat is niet helemaal hoe ik het zou zien. Dan lijkt het eerder een beetje paardrijlaarzen. Dus met een leuk jurkje of een shortje of zo voor een festival. Nou, niet dat ik heel de dag op een festival zulke schoenen kan aanhouden, maar je snapt wat ik bedoel. Ik ga eventjes lekker met Mewlink een filmpje kijken of zo, totdat we zo meteen naar mijn moeder gaan. En die spullen gaan ook allemaal mee naar mijn moeder. Ik weet niet of dat allemaal in één keer vandaag gaat lukken, maar ik ga het wel proberen. Want dit gaat allemaal naar het nagelkamertje, dus dan is het hier lekker weer. Maar goed, met dit jasje ben ik echt heel erg blij. Ik hoop ook echt dat het weer een keertje wel beter gaat worden, zodat ik weer gewoon normale jasjes aan kan. Het is donderdag vandaag. En ik moet vandaag thuis lopen van 9:30 tot 6:00. Ik ben nog een beetje zacht. Want Milan ligt boven te slapen. Het is nu 9:05. Ik ga hem ophalen. En dan gaan we zo naar stage toe. En het gaat best wel een lange dag worden, denk ik. En morgen wordt ook een lange dag. En morgenavond ga ik uit. Dus ik ga vanavond vroeg slapen. Want anders ben ik echt helemaal kapot. En ik ben zo blij met mijn haar. Oh, nee. Ga lekker doen. Doei. Oké, doei. Ik ga lekker op deze kant. Ja, we hebben sausje patat, nog sausje patat en kip. Het is vandaag zaterdag en ik lijk echt kou. Maar ik heb gewoon een kondig op mijn hoofd. Het is zaterdag en Miu en ik hebben net sushi opgehaald. Want ik had via ticketveiling een voucher gekregen om sushi te halen. Dus dat hebben we net opgehaald en dat gaan we lekker opeten. Want het is ondertussen al 5:30 volgens mij. Gisteren was ik uit geweest en het was wel gezellig. Maar we waren pas om 6:00 's ochtends thuis. Dus we zijn ook pas om 4:00 uit bed gegaan. Maar ik zal even laten zien wat voor sushi we allemaal hebben opgehaald. Op ticketveiling kun je dus bieden voor zo'n sushi box. En dan kan je bijvoorbeeld, win je hem al voor weet ik veel €30. Of voor €13. Terwijl de waarde dan bijvoorbeeld €30 of €40 is. Dus eigenlijk ben je dan veel voordeliger uit. En wij hadden nu dus ook zo'n voucher gekregen voor een hele grote sushi box. Oh, dat ziet er echt lekker uit. Wij hebben de Sensation Sushi Box heet deze volgens mij. En zit er zalm in, California, nog een andere rol, komkommer. Dus die box hebben we dan via ticketveiling gekregen en kunnen ophalen. En ik kan dan zelf aangeven gewoon bij welk puntje dat we ophalen. En dan hebben we zelf nog los van die, hoe heette die nou ook weer, sashimi's of zo. Erbij voor meer van die zalmplakken. En nog gefrituurde garnaal, want dat vinden we ook allebei heel lekker. Dus dat gaan we nu lekker opeten. Ik heb er echt trek in. Blijven lekker ijsje halen. Het is vandaag zondag. En ik wilde zeggen zondagochtend. Maar het is al 3:00. Ze hebben Miu thuis. Milan is nu aan het douchen. En let niet op mijn haar. Het is een beetje ontploft. Maar we zitten te wachten op de bank op ons broodje. Want we hebben een broodje besteld bij Boosty.
om lekker mee te lunchen. Beetje laat lunchen, want het is al 3 uur, maar goed. Voor de rest gaan we vandaag niet echt veel doen. Als het goed is gaan we vanavond bij mijn moeder slapen. Althans, ik ga bij mijn moeder slapen vanavond. Dus even kijken of Milan ook meegaat, want hij moet morgenochtend heel vroeg werken. En heel misschien ga ik morgen met Dagmar afspreken. Om samen een video te filmen. Maar ze moet nog even kijken of ze morgen komt. Maar ik heb dus komende week lekker vakantie. Echt super chill. Ik heb nog niet echt bijzondere dingen op de planning staan of zo voor volgende week. Ja, ik ga mijn haar laten doen bij Julia. En ik moet vrijdag gewoon stage lopen. Maar voor de rest van de week eigenlijk nog niet echt. Volgende week ga ik ook Rosa weer zien. Dus dat is ook heel erg gezellig. Maar voor nu zijn we eventjes aan het wachten op ons boosty broodje. En ik ben echt al heel de dag obsessed met TikTok. Ik zit heel de dag alleen maar TikToks te kijken. Echt verschrikkelijk. En ik heb vanmorgen ook, ben ik weer bij de laatste aflevering gekomen van Love Island. Dus ik ben nu ook helemaal bij. Want ik was eigenlijk niet begonnen aan dit seizoen. Totdat Rowan en Sophia zeiden van Fleur, je moet echt kijken. Het is echt leuk. Dus ik ben er toen donderdag of woensdag of zo ben ik begonnen met kijken. En ik ben nu al bij aflevering 29. En dat is de laatste die er voor nu op staat. Dus ik vind het echt heel erg leuk. Vorig seizoen heb ik dus ook niet gezien. Dus als dit seizoen is afgelopen, ga ik beginnen met het vorige seizoen. Want ik wil niet 2 seizoenen door elkaar heen kijken. Ik zie er echt zo slecht uit. Ik heb dus voor mijn haar Olaplex besteld. Nummer 3 en Moroccan Oil. Om het eventjes een beetje goed te gaan verzorgen en zo. Maar dat was gisteren dus bij de buren bezorgd. En toen ik het wilde ophalen, waren ze niet thuis. Dus ja, ik hoop dat ik dat straks eventjes kan ophalen. Want dat wil ik in mijn haar doen. Want ja, daar heb ik gewoon zin in. We hebben gisteren trouwens echt super lekker sushi gegeten. We zaten echt al op de helft van die box, zaten we al vol. Dus in de avond hebben we weer verder gegeten. Dus echt, jongens, niet de volle prijs betalen voor de sushi. Ik ga gewoon lekker naar ticketveiling. Echt super chill. Ik ga trouwens bij Julia volgende week zaterdag een keratinebehandeling laten doen. Zodat mijn haar stijl is. Zodat ik het een tijdje even niet hoef te stijlen. Want mijn haar is echt afgebroken en dood en dun. Maar ik kan gewoon niet stoppen met te stijlen. Dus dan ga ik zo'n keratinebehandeling doen. Dat het wel stijl is. Maar zonder dat ik het iedere dag hoef te stijlen. Dus hoop dat dat wat beter is voor mijn haar. En straks voordat ik naar Bali ga, ga ik nog een keertje zo'n keratinebehandeling doen. Dus ik hoop dat dat de oplossing gaat zijn. Maar we gaan het zien. We zijn bij mijn vader thuis aangekomen. Het is nu 5:30. En mijn vader die is Chinees halen. Want we eten dan bij hem. En dan gaan we na het eten naar mijn moeder. Want dan slapen we daar. Hij is nu Chinees aan het halen. Dus ik denk dat hij over een half uurtje of zo terug is. Maar ik had dus bij haarspullen.nl of zo. Had ik wat dingetjes besteld voor mijn haar. En het was gisteren al binnen. En toen hadden ze het dus bij de buren bezorgd. Alleen toen ik het wilde ophalen bij de buren waren ze niet meer thuis. Dus ik heb het net opgehaald. Maar ik heb dus de Olaplex nummer 3 gehaald. Stijn heeft deze ook. Roos heeft deze ook. En die zijn er volgens mij allebei heel erg over te spreken. Of althans, ik weet niet of Roos erover spreekt. Dus volgens mij hebben ze hem nog niet heel vaak gebruikt. Maar Stijn in ieder geval wel. Dat zag ik laat. Dus ik dacht, weet je, ik ga hem ook gewoon bestellen. Om mijn haar weer eventjes een beetje in conditie te krijgen. En ik heb een mini Moroccan oil. En dan de light versie. Omdat ik ging kijken wat dan beter was voor mijn soort haar. Want je hebt de light en de normale. En bij mij kwam light eruit. Dus ik dacht, ik bestel die. Maar ik dacht, ik bestel eerst eventjes een klein potje. Om te kijken of ik hem wel fijn vind. Want die kleine was ook al iets van 18 euro of zo. En die grote was gelijk 50 of 40 euro. Dus ik dacht, weet je, ik bestel eerst eventjes die kleine. Om te kijken of ik hem chill vind. Oh, ik val bijna om. Ik ga de Olaplex eventjes in mijn haar doen. Even kijken. Er staat hier gebruik 1 keer per week. Of voor beschadigd haar 2 of 3 keer per week. Je moet het aanbrengen op handdoek droog haar. Je moet het vanaf het hoofd uit tot het einde aanbrengen. Voor 10 minuten laten intrekken. En dan daarna wassen met shampoo en conditioner. Dus ik ga dit nu eventjes in mijn haar doen. Dan ga ik jullie eventjes wat items van Nikki laten zien die ik weer heb mogen ontvangen. En dan ga ik het in laten trekken terwijl we gaan eten ook zo meteen. En dan ga ik het er daarna uitwassen. Dus ja. Oké, mijn haar is nu best wel handdoek droog volgens mij. Ik ga eerst eventjes mijn haar doorborstelen. En ik gebruik altijd zo'n micro vezel handdoek of zo heet dat. Deze komt gewoon van de Decathlon. En is echt maar 4 euro. Maar is super groot. Dus dat gebruik ik altijd voor mijn haar. Omdat ze zeggen dat het beter is of zo. Volgens mij heb je hier maar echt heel weinig van nodig. Dus ik ga er niet te veel in doen. Het is trouwens echt een mini flesje voor wat je ervoor betaalt.
Volgens mij was deze bestelling in totaal 40 euro. Volgens mij was deze 23 en die ander 17, zoiets. Oh. Ha, ha, ha. Er zit nog een plasticje op. Ik begin maar gewoon eventjes met dit. Dit verdeel ik gewoon door heel mijn haar. Ik heb echt het gevoel dat je hier heel veel van nodig hebt. Maar volgens mij is dat dus echt niet zo. Oké, dan ga ik er even met de borstel doorheen. Oké, ik ga nog wel een klein beetje meer erbij doen. Want dit was wel heel weinig. Oké, nog ongeveer. Oeh, zoiets. Vooral hier bovenop. Lekker erin smeren. Oké, ik ga even een knot in mijn haar maken. Olaplex zit erin. En ik ben heel erg benieuwd wat het voor mijn haar gaat doen. Ik mocht dus weer wat nieuwe dingetjes uitzoeken bij Nikki. Dat heb ik dus ook gedaan. Even kijken. Als allereerst, ik heb het opengemaakt. Deze broek. En ik dacht eigenlijk dat dit een joggingsbroek zou zijn. Maar het is een beetje een gek stofje. Het is geen joggingsbroekstofje. Maar het is dus een beetje auberginekleurige broek. En staat er hier op de dingen staat Nikki. En hier op het been staat ook nog allemaal. Maar het is dus geen joggingsbroek. Ik weet niet echt. Een beetje een trainingsbroek. Een beetje zo'n voetbaltrainingsbroek. Broekstofje of zo. Het is wel heel stretchy ook. Ik heb geen idee wat voor spul dit is. Hij schijnt wel door. Ik weet niet of hij ook doorschijnt als je hem aan hebt. Maar deze heb ik in een maatje 34. Dan heb ik een rokje die ik echt onwijs leuk vind. Ook voor vakantie straks. Deze heb ik ook in een maat 34. En deze is zeg maar van Nikki X Kate Moss. En dat is dit hele schattige rokje met witte hartjes erop. En er zit hier zo'n elastieke band. En oh, ik vind dit echt heel erg schattig. Ook voor de zomer straks met een leuke crop top erop of zo. Dus die. En in hetzelfde patroontje heb ik ook een jurkje. Alleen jurkje leek op de site wat anders. Wat meer sexy. Hij is hier iets meer degelijk of zo. Weet ik. Ik heb hem nog niet gepast hoor. Maar het is in ieder geval een jurkje met een V-hals. En dan loopt hij zo naar beneden. En dan heeft hij ook weer al die hartjes op de als patroontje. En hij heeft hier ook, dan gaat hij dicht met allemaal knoops. Ik heb hem nog niet gepast. Maar die ga ik nog eventjes passen dus. Maar die had ik weer gekregen van Nikki, waar ik heel erg blij mee ben. Vooral met dat rokje ben ik echt intens blij. Ik ga eventjes de komende 10 minuten, of nou eigenlijk langer, dit in laten trekken. Ik ga het gewoon pas eruit wassen na het eten. Ik kan het gewoon eventjes lekker goed erin trekken. En dan die Moroccan oil erin doen. Ik heb komende week dus vakantie. En morgen ga ik denk ik weer eventjes mijn kledingkast uitzoeken. En weer wat dingetjes op je night wardrobe zetten. Want zoals je kan zien, ik heb vorige keer heel veel verkocht. Maar het is nog steeds één grote bende. Ik heb ook wel weer wat jassen die ik eigenlijk denk van, nou, die kunnen eigenlijk wel weg. Maar ik twijfel een beetje wanneer ik dit erop ga zetten. Ik denk gewoon morgen wel gelijk. Dus als je deze vlog ziet, ga ook eventjes naar mijn United Wardrobe. Ik zal een linkje ervan in de beschrijving zetten. Want als het goed is, staan er heel veel nieuwe kleren op. Ik ben helemaal vergeten de weekvlog gisteren af te sluiten. Dus bij deze, ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze chaotische weekvlog. Ik hoop dat jullie hem toch een beetje leuk vinden. Let niet op mijn huid, want die is even wit als deze hoodie. Maar goed, heel erg bedankt voor het kijken naar deze video. Vergeet geen duimpje omhoog te doen als je hem leuk vond. En me eventjes te volgen op Instagram als je dat nog niet doet. Dus tot volgende weekvlog. Doei doei!